Welkom, we gaan kijken naar de alkaanzuren en de vetzuren. Een zuurgroep, een carbonzuurgroep, is een C-dubbelgebonden OOH-groep in een molecuul. Dit betekent dat het ergens aan een molecuul vastzit. Nou, het eenvoudigste zuur dat we kennen is wanneer aan dit koolstofatoom alleen maar een H-atoom is getekend. Dan hebben we het eenvoudigste alkaanzuur te pakken. De hoofdketen bestaat uit één C-atoom, dus de stamnaam wordt methaan. Wat hangt eraan vast? Nou ja, het is een zuur, C-dubbelgebonden OOH. Dus we krijgen als naam methaanzuur. Zijn er twee koolstofatomen in de hoofdketen en deze maakt deel uit van die zuurgroep. Maar dit is mijn hoofdketen. Hoofdketen twee C'tjes, ethaan. Zuurgroep, dus de naam is ethaanzuur. En dan met 3 wordt het propaanzuur. Methaanzuur kennen we ook wel als mierenzuur. Als je gebeten wordt door een mier, dan brengt hij wat mierenzuur in jouw huid. Dat kan vervelend zijn. Ethaanzuur is azijnzuur en opgelost in water. Wordt het door de supermarkt verkocht als azijn en dat kun je mooi over de salade doen als je daar zin in hebt. Propaanzuur heeft een minder gelukkige reputatie. Het hoopt zich op in je sok als je je sokken een tijdje aan hebt en dan ruik je dat. Dat is propaanzuur. En butaanzuur is ook niet zo'n lekkere jongen. Butaanzuur of boterzuur. Ontstaat wanneer er bijvoorbeeld kaas of boter te lang bewaard wordt en dan komt er zo'n ranzige geur vanaf. En daar is butaanzuur verantwoordelijk voor. Zuurgroep in een molecuul, dat hebben we altijd nummer 1, dat is de belangrijkste functionele groep. Dus als een molecuul hebt als dit, dan moet je toch nog, ook al zitten hier dan 3 substituenten aan, moet je dit toch koolstofatoom nummer 1 noemen, dan wordt dat koolstofatoom nummer 4. En dan spreek je hier van 4,4,4-tribroom-butaanzuur. 4 C'tjes, butaanzuur, zuurgroep. En dan wordt dit koolstofatoom nummer 1, 2, 3, 4. 3 bromatomen op de plekken 4,4,4. Een verzadigd vetzuur. Ja, dit is een voorbeeld van een verzadigd vetzuur. En dit ken je wel. Dit is stearinezuur, ofwel kaarsvet. Je kunt het in je BINAS tabel 67G2 nalezen. Dit vetzuur is stearinezuur. Die moet je kennen. Als er sprake is van stearinezuur, dan moet je realiseren dat het C17H35COOH is. Staat dus in je BINAS tabel 67G2. Moet je wel al die C'tjes gaan tellen. Maar dan vind je de 17, 35 haartjes en dan COOH-groep. Dit is ook een voorbeeld van zo'n verzadigd vetzuur. Dit is palmitinezuur. Staat ook in je BINAS. C15H31. Hij is verzadigd, want er zijn geen dubbele CC-bindingen in die staart. Dit noem je de staart van het vetzuur. Nou, die en die hebben allebei geen dubbele CC-binding, dus het zijn verzadigde vetzuren. Dan gaan we naar de onverzadigde vetzuren kijken. Een enkelvoudig onverzadigd vetzuur, enkelvoudig, eenmaal een dubbele binding in de staart. En een voorbeeld daarvan staat ook in je BINAS. Dus dit molecuul, weer een staart met 17 C-atomen. Maar nu met 33 H-atomen en dan die COOH-groep, deze. C17H33COOH, oliezuur. Belangrijk bestanddeel van olijfolie. Deze haal ik nog even bij. Dit was stearinezuur die we net zagen. Dat is een verzadigd vetzuur. Je ziet dus het enige verschil is de aanwezigheid hier van die C-dubbelgebonden C-groep. Het scheelt maar 2 H-atomen. Maar dit is een olie, een vloeistof bij kamertemperatuur. En stearinezuur, nou kaarsvet, dat is een vaste stof bij kamertemperatuur. Dus je ziet wat voor een geweldig verschil het heeft in stofeigenschap als je daar een dubbele binding hebt. Vetzuren kunnen we onderverdelen. Verzadigd, geen dubbele CC-binding, onverzadigd. Er zit wel een dubbele CC-binding
enkelvoudig, eentje, meervoudig, meerdere C-dubbelgebonden C-groepen. Een essentieel vetzuur, die kreet moet je ook kennen. Dat is een vetzuur dat de mens via voeding binnen moet krijgen. We hebben hem nodig om te leven, om te werken. En we kunnen hem niet zelf maken. Dus dat moet via ons voedsel binnenkomen. Dit was stearinezuur. In stearinezuur was verzadigd. En de algemene formule van een verzadigd vetzuur is CnH2n plus 1 COOH. Elk koolstofatoom heeft twee haartjes en de buitenste heeft er drie. Dat is deze ene. Dus CnH2n plus 1 voor een verzadigde alkylstaart. Zit er een dubbele binding in, is die onverzadigd, enkelvoudig onverzadigd, is er dus ten koste gegaan van 2H-atomen. Voor de rest blijft het gelijk. 2H-atomen minder, dus een enkelvoudig onverzadigd vetzuur heeft als formule CnH2n min 1, COOH. Daar staat het nog even. Dus, als er geen CC aanwezig is, geldt dit voor een volle staart, CnH2n plus 1. Palmitinezuur, C15H31. Als ik hier 15 invul en daar 15, 2 keer 15 is 30 plus 1, 31. Dan zie je dus aan deze formule, hij heeft C15H31, dat hij verzadigd is. Maar, bij 17 koolstofatomen, dan kom ik uit op 2 keer 17 plus 1 is 35 als die verzadigd zou zijn. Maar dan staat C17H33. Het verschil is 2H-atomen. Dus er zit één dubbele CC-binding in. Arachidonzuur C19H31 COOH. Ik ga 19 invullen. C19. En dan 2 keer 19 plus 1 is 39. Dit zou die zijn bij een volle staart, bij een verzadigde staart. De staart H31. Het verschil is 8 waterstofatomen, dus er zijn 4 C-dubbelgebonden C aanwezig. Mijn vraag aan jullie, hoeveel C-dubbelgebonden C bevat in de alkylstaart het molecuul C18H31 COOH? Een volle staart CnH2n plus 1 komt dus hier overeen met C18H37. Hier staat 31, verschil is 6H-atomen, dus 3. 3 keer een C-dubbelgebonden C. Nou, dit was hem. Bedankt.